maar let je op de beweging die ze deed? Nee, dat viel toch wel mee. Oké. Dat is een trucje. Jackie, vind jij het moeilijk? Nee, hoezo niet? Ja, het is gewoon met de persoon die erop staat. Ja, en kent die haar al? Ja. Kinderen van bewust maken wat hun grens is, het pestgedrag, ook het internet, hoe ze overkomen voor een groep. En dat proberen we door middel van een aantal spelletjes te proberen dat duidelijk te maken aan de jongeren. Ja. Hoe werken die spelletjes? Nou, ze maken eigenlijk op een andere manier kennis met situaties uit bijvoorbeeld het dagelijkse leven. Bijvoorbeeld pesten op het schoolplein en dan doe je dat door een spelvorm, breng je dat op een andere manier naar voren. We denken hier samen met leerlingen na over hoe ver kun je gaan met cartoons en waar liggen de grenzen? Zijn er überhaupt grenzen? En als je nou zelf een cartoon zou tekenen, hoe zou je dan kritiek leveren op je eigen situatie? We hebben een aantal cartoons laten zien en daar hebben we 3 thema's in aangebracht. Eentje gaat over politieke leiders, ander thema zijn cartoons over religie. En dan hebben we nog een derde categorie en die gaan over minderheden. Dus het gaat met name over allochtonen en homo's. En dat vind ik ook wel leuk om te merken, dat de leerlingen eigenlijk vrij snel zeggen, ja maar dit kan niet op deze manier. Je maakt mensen nu echt belachelijk. Dus ook de jeugd heeft ethische normen? Ja, en misschien zelfs wel normen die strenger zijn dan dat ik aanvankelijk had gedacht. Dus ook ik leer van zo'n dag. Waar ging het theaterstuk over? Het ging over discriminatie en ja, over de geaardheid, zeg maar. En wat was het meest opvallende van het theaterstuk? Dat er heel erg wordt gekeken naar hoe mensen uiterlijk zijn en zo, en afkomst en zo, waar je iemand op kan afkappen, zeg maar. Merk je ook discriminatie op school? Ja, eigenlijk wel. Ja. Kan je een voorbeeld noemen? Waar je bijvoorbeeld vandaan komt, dus bijvoorbeeld de taal die je spreekt, bijvoorbeeld ja, Belgisch of je haarkleur of gewoon hoe, ja. Ik word altijd wel gepest, hè? Ja. Ik bedoel, dat is niet normaal, maar ja, dat is gewoon zo. Op een school wordt er altijd wel gepest. Ja, dat is iets. Ja, of je het nou wil of niet. En het gaat soms ook gewoon onbewust. Maar je kwetst er wel mensen door. Denken jullie dat deze themadag wel iets zou helpen? Ja, op zich wel. Ja, je denkt er toch iets meer over na. Dus ja, het helpt wel. Ja, ik weet niet. Iedereen blijft denk ik gewoon in zijn eigen dingetje denken. Dat bedoel ik zelf ook. Het is wel zo dat als je dat regelmatig met jonge mensen bespreekt, dit soort onderwerpen, dat het wel heel belangrijk is. Het is eigenlijk constant met elkaar in gesprek zijn. Hoe ga je om met grenzen van een ander, met je eigen grenzen, hoe bewaak je die? Hoe zorg je ook dat een ander niet in de problemen komt? En dat is niet alleen op deze dag, dat is een hele belangrijke dag, maar dat is ook in de lessen daarna, zoals je het er met elkaar over kunt hebben. Je ziet vaak dat als je de pester aanpakt, het toch niet altijd de oplossing is. Vaak is het het gesprek met de pester en de gepeste, maar ook de kinderen die eromheen zitten is een belangrijke factor om te zorgen dat het pesten stopt. Want vaak wordt de pester gesteund door een aantal kinderen om hem heen die het of leuk vinden of het niet durven te stoppen. En die moet je dus ook betrekken in je hele traject, zeg maar, om het pesten te stoppen. Als je elkaar niet in de weg zit, als je niet over elkaars grenzen heen gaat, dan kun je eigenlijk accepteren dat iedereen is zoals hij is. En dan kom je ook niet aan elkaars lijf zonder dat je het wilt. Je komt niet aan elkaars seksualiteit of je komt niet aan elkaars eigenheid, zeg maar. Dus het is ook een kwestie van acceptatie zoals een ander is. Oké, dank u voor het interview. Graag gedaan.